Hoi, wat leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ben Teun en ik sta hier op het 18 septemberplein. En ik ga je iets meer vertellen over het NDT Changemakers project. De afgelopen weken hebben we op school meerdere workshops gehad die toeleiden tot deze dag. En vandaag neem ik jullie mee naar de activiteiten die de leerlingen bedacht hebben. Let's go! Hier sta ik met Joelle en met Vera. En wat doen jullie hier vandaag dan eigenlijk? Nou, we hebben voor de NDT Changemakers Day onderwerp mental health gekozen. En hebben we dus een tafel opgezet met twee verschillende potten. Eentje waar je dus iets kan opschrijven en het erin kan doen als je iets kwijt wil. En de tweede pot is voor adviezen. Dus dat kan je opschrijven voor iemand anders of eruit halen om voor jezelf te lezen. En hoe zijn jullie dan bij het onderwerp mental health gekomen? Nou, dit onderwerp is voor mij gewoon het allerbelangrijkste. Omdat hier wordt nog niet echt vaak genoeg over gepraat. En heel veel mensen zitten hiermee. Ja, ik vind het een heel leuk initiatief. Ook dat wij zeg maar, als winkelend publiek kennis kunnen maken met jonge mensen en jullie gedachtegang. We staan hier bij Dress for Success en hier sta ik met Rosalie en met Bente. En Rosalie, wat voor organisatie is dit? Als iemand een sollicitatiegesprek heeft of een stage heeft, dat hij hierheen kan komen, gaan ze hier een hele outfit voor hun maken, stylen eigenlijk, en dan kan je die meenemen. Nou, wij vinden het natuurlijk heel leuk als organisatie dat jonge mensen geïnteresseerd zijn in Dress for Success en mogelijk iets voor ons willen doen. Wij willen daar in de toekomst nog veel meer naartoe werken. Eigenlijk voor mensen die het minder breed hebben, kunnen ze met een nieuwe outfit gewoon goede outfit een sollicitatiegesprek. Wat hebben jullie vandaag dan geleerd? In de lessen hebben we eigenlijk een beetje verschillende dingen geleerd. We hebben gekeken wat jouw kwaliteiten zijn, waarbij je die kan gebruiken. We hebben geleerd hoe je kan pitchen en daar zijn we echt al sinds het begin van het jaar mee bezig. En dan hebben we eigenlijk de hele tijd toegewerkt tot vandaag, tot deze dag. Nou, dit is een hele mooie start. Bente en Rosalie hebben ook sieraden voor ons ingezameld. Dus ja, het is super win-win voor beide partijen. Ik sta hier met Olivier bij BSO Sportstuif. En Olivier, vertel eens, wat gaan jullie hier vandaag doen? Gewoon kinderen meehelpen en helpen de activiteiten opzetten en gewoon beter met kinderen omgaan. Er zijn hier ook wel heel veel kinderen en om daar met twee mensen of drie mensen te doen is ook wel lastig. Dus als we hun iets meer help geven om dingen te organiseren en zo, dan hebben zij het ook makkelijker en dan is het voor de kinderen ook leuker. Nou, en ik sta hier met Rudy. Hij is van de Sportstuif. En wat maakt het dan dat je deze jongens uitnodigt? Ja, wij vinden het belangrijk om als Oorschotse BSO bij alle lokale dingen die ons gevraagd worden gewoon ons open op te stellen en mensen de kans te bieden om een keer te komen kijken. Wat vond je van het Changemakers project en wat heb je er eigenlijk van geleerd? Het is zo interessant, want je leert om echt mensen meer te helpen en gewoon aardig te zijn tegen andere mensen, want je weet niet wat zij hebben in hun leven. Ja, wij vinden het vanuit Article 25 Foundation ontzettend belangrijk dat ook jongeren op een andere manier gaan kijken naar mensen met dementie. Ja, en dat kan niet op een betere manier dan met mensen met dementie in contact komen. En niet vanuit de ziekte, maar vanuit wie ze zijn als mensen. Ja, dus geweldig dat er zoveel jongeren vrijwillig ook hier zijn. Of heb ik hier ook gezegd, wij willen dat deze mensen zelf hun drink inschenken, wat dan ook. Ja, gewoon zelf ook. Een beetje normaal te kunnen leven, een beetje gewoon. Vaak schrikt dementie ons af en ja, dat zij hier willen komen, dat vind ik heel hoopgevend voor de toekomst. Nog vertel, waar zijn we vandaag? Nou, wij zijn hier op Oudere Landgoed Groot Aad. Hoe kwamen jullie dan op het idee om dit als jullie NDT Changemakers project te doen? Nou, wij hebben dus de documentaire van Teun Toebes gezien en daarna kwamen we erachter dat wij met hem mee konden gaan naar een Oudere Landgoed. En wij dachten, dat willen wij doen. Wij willen die mensen helpen op deze manier.